van IMT. Vandaag heb ik het nieuwe aflevering van Rollercoaster Tycoon 3. En we hoeven nog een klein beetje lening af te lossen. Zoals je ziet, nog maar een heel klein beetje geld erbij. Dan kan ik weer een gedeelte aflossen. Ik heb zo'n klein drinkkrapje erbij geplaatst. De prijs heel is aangepast. En that's it. Om een klein beetje de bezoekers tevreden te houden. En er is een advertentiecampagne gestart voor meer bezoekers in mijn park. We hoeven maar €2000 af te lossen en dan is het bingo. Dan heb ik het park gehaald, zo goed als. Een drankkraampje dat ik erbij plaatsen. Dat kost €250, maar ik toch weer zo terugverdiend. Want mensen hebben best wel dorst. Het voordeel daarvan is dat ik dus heel geld ervan krijg. Het is veel te druk. Nou, zo druk is het niet. Laat ik maar even een extra voerbak kraampje er neer donderen. Snap je, we kennen alles in een bakje. Nou, voerbak. Nee? Nu moet 5 keer 5 zit omhoog. Dat is €2. Niet zo. Dus 42. En dit wordt dus ook 50 cent bovenop. Dat is 80 cent. Zo. Openen die hap. Zou er even de top in gaan? Dat boeit mij niet. Het is dus te veel. 5 cent eraf. Zo simpel is het. Dat betaal ik niet voor een kleine zak donuts. Zo zijn we de toppings. Hagelslag, een beetje. Nou, oké dan. Dan mag ik een stuk van de lening afbetalen. Wait a second. Zo, dan. Laten we een monteurtje roepen. Ik weet niet waar hij nu is. Is hij nog steeds blij? Ik kan daar een opleiding geven, maar ik denk dat het best wel nutteloos is om nu een opleiding te geven. Want we hebben een achtbaan wat sneller gaat dan dit. En we hebben 500 bezoekers. Dan is het meteen weer wat extra geld heb. Ik kan nog gewoon een attractie gaan verkopen. Levert ook geld op. En dan heb ik het ook voor elkaar. Oké, we zijn al over de helft. Schoolschip 1 is nog steeds defect. Denk er nou om je monteurs aan te nemen. Wat dacht je van? Nee. Dat gaan we niet doen. Oké, nog ongeveer €200 erbij. Dan maar één keer dit knopje eigenlijk in te drukken. En dan is het zover. Bijna. Nou, ging niet zo snel wat geld af. Er wilde dat knopje in, maar hij reageert niet. Nu wel. Geld met een echte tycoon. Een nieuw achtbaanontwerp beschikbaar. En er is nu eerst een land te koop. En we hebben hem uitgespeeld. Dan gaan we weer. Opslaan. Episode 18 uiteraard. Safe. Scenario 11. Een nationale schat. Een nieuw spel, weet je het zeker? Ja. Het scheelt, dit laat tenminste nog een beetje snel. Dat is ook het enige voordeel wat ik erin zie. Kom, schiet op. Ik heb niet heel veel tijd. Goed zo. Oké, laten we eens kijken. Wat moeten we gaan doen? Ik ben nu wat geld kwijt meteen. Ik heb het voor god niet waaraan. Rente van... Wat? Oh, onderzoek. Ah, oké. Totale maandinkomen uit attracties. €300. Oké, hebben wij attracties? Kan ik dat hier zien? Nee, we hebben dus helemaal niks. Oké.
Totale maandinkomsten, totale maandinkomsten. Oké, dit zou op zich heel snel te doen moeten zijn. Alleen we hebben een heel groot park. Dat is minder. Dus ik moet heel efficiënt omgaan met de ruimte die we hebben. Nou ja, als ik iets niet kan, is het efficiënt omgaan met ruimte. Misschien wisten jullie dat trouwens al wel. Anders weten jullie dat nu. Dit gesteente. Testing. Moet best wel 2,50 gaan kosten. Op zich nog best wel vrij goedkoop. En dan mag die open. Ook intreegeld eigenlijk. Waar zit de ingang weggemoffeld? Daar. 5 euro vind ik wel mooi genoeg. Nog een klein beetje geld binnen. Een topspin. Natuurlijk maar even hier neerploffen. Nee, wat doe ik nou? Ik kan het beter zo doen. En dan daar. Mooi twee ingangen bij elkaar. Die ruimte ben ik daar toch kwijt. Dan ga ik het even zo doen. En. Allee, voilà. Zo heb ik dus alles weer mooi weggewerkt. Twee attracties behoorlijk mooi dicht bij elkaar. 2,50. Dat duur is duur genoeg. Oké. Ik wil iets spannenders proberen dan dat. Nou, dat heb je nu. Dus niet zeuren. Dan komt dit nog hier. Is ook wel iets spannender dan dat. Moet ik even een winkeltje maken. Zo, nu gewoon makkelijk zo. Nee, niet dat. Dat was zonde van die 2 euro. Mag ik wel 2,50. Openen. Die mensen gaan nog niet heel graag hierin. Meerdere ingangen of niet? Nee, dat heb ik dus niet. Oké, dat is prachtig. Mooi, een hotdog kraampje plaatsen. Je hebt niet genoeg geld. Maar. Meer mensen even in attracties gaan, dan verdien ik ook wat meer geld. En zo werkt het hele systeem. Alleen, het kost nu nog geld. Vinden ze attracties te duur of zo? Ja, ze vinden attracties gewoon te duur. Het kan ook in nacht worden. Great. Morse kebabbroodjes. Ja, ze vinden attracties dus echt te duur. Laten we dat maar even iets goedkoper maken. Stelletje krenten. Echt abnormaal, jongen. De kermis betaal je echt ziek veel meer. Dan hoor je niet zeiken erover. In het attractiepark wel. Stelletje krenten. Is nu al overal kots. Dat helpt ook lekker mee. Dat schoonmaken zien huren. Zucht. Dat is ook weer een berg aan geld. Ik heb niet al dat geld. Maar een parapluwinkel, die levert denk ik wel wat geld op. Dus bij deze missie eigenlijk de moeilijkheidsgraad ligt bij het geld dat we hebben. Zoveel budget hadden we eigenlijk niet. Maar dat was een goede attractiepark om te bouwen. Informatiekiosk. Die maar eens even iets roteren en niet daar neer donderen. Geen maar geen nut. Die even
hier neer smijten. Een paraplu. Wow, dat geldt wel van op wonderen. Open. En ondertussen wat schoonmakertjes. Een andere, jij. En je mag jij daar gaan doen. Dan gaan we jou op dit hele pad zetten. Ook mooi wat te doen. En dan mag jij dit stuk bij meenemen. Ik krijg een opleiding van mij. Zo aardig ben ik dan ook nog wel weer. En jij mag dit hele stuk gaan doen. Allemaal voor mij. Ik ben tenslotte je baas. Aha. Wat vinden mensen hiervan? Is echt wel zijn geld waard. 10 cent bovenop. Ik heb een prijs gewonnen voor het mooiste park. Er komen weer meer mensen binnen. Meer mensen is meer geld. Zo simpel werkt het. Ik wil 200 mensen in mijn park hebben. Maar ik kan er nu best wel heel snel voor zorgen als ik wil. Deze winkel maakt winst. Dit maakt winst. Dit maakt winst. Oké, alles maakt winst. Dat is helemaal mooi. Dan gaan we nu een tv-campagne starten. In de schoolkrant. Daar gaan we. Een paar extra mensjes erbij krijg. Er komen er een paar, er komen er nog meer. Nog meer. En nog meer. En die geven allemaal weer 5 euro eigenlijk. De mensen die allemaal weer 5 euro geven, krijg ik er veel meer geld voor. En ik moet die... Ik heb de hek. En ik moet mensen in mijn park hebben. Dus, en die mensen heb ik toch weer nodig. Nu meer geld heb, ga ik dus weer een andere reclame doen. Dus op een andere manier dus weer meer mensen naar mijn park komen. Nou, op zo'n manier moet ik dus even meer mensen zien te krijgen. Dus ik heb dat geld voor die beloning. En dan gaat het dus perfect. Het stond heel even in het rood, maar dat maakt niet uit. Ik kan dus katbanen. Een katbaan kan ik dus plaatsen. Helemaal mooi. Oké, nog 25 bezoekertjes. Nog 25 mensjes. En dan hebben we Happy Parthan. Wat van waar komen die gasten dan? Oh, die komen even uit het hoekje of zo. Dan maak ik er helemaal monteurs, wacht even. Denk me nu net even. Zo, nu wel. Nu heb ik wel een monteur. Op zich wel handig in het attractiepark. Kijkt er iemand naar me? Ja, dat klopt. Ik kijk inderdaad iemand naar je. Als die mensen er nog inkomen in het park, dan heb ik mijn missie gehaald. Ik al bijna die andere gehaald heb. 600 euro. Toegangskaartjes, pretpark. Wel bijna. Wow, begin is level voltooid. Alleen krijg je er niks voor. Too bad. Een hemelrad. Die kan ik dus wel mooi hier tussen, denk ik. Seriously, dat past allemaal net niet. Niet het gevraagde geld ervoor. Nee, dat klopt. Dat zie ik ook. Ze hebben een circus. Dan kunnen ze de tent afbreken. Oké, jongens, waar is de touw? Die was heel slecht. Beginnen de koeien van de buren te loeien. Prachtig. Net waar ik op zit te wachten.
Ja, zo. Prachtig. Beautiful. 1, 2 euro vind ik meer een beter prijs. Je hebt niet genoeg geld om nog gevraagde actie te kunnen doen. Screw design dingetjes. Dat komt later wel een keer. Ik moet meer mensen, hebben die geld investeren. Ze vinden Circus 1 leuk. Dat is prachtig. Beautiful. Ik moet even meer geld aan attractieverkoop hebben. Ik had op zich wel zo'n klein achtbaantje dat ik neer wil gooien. Even kijken, dit lijkt wel leuker. Hij is leuk, maar alleen duur. Dat is wel zo'n probleem. Want zoveel geld heb ik niet. Totaal inkomen uit attracties. Die moet ik wel kunnen halen. Dat is geen rocket science. Kijk, wil je hier zo meteen een achtbaantje gaan bouwen? Hey, it's raining man. Halleluja. It's raining man. Plu is echt wel zijn geld waard. Ja, maak ik me nu even niet over uit. Dan was ik wel zo gierig als het echt wat uitmaakt. Maar nu gewoon niet. De schommelschip, of hoe het ding ook heet, rotatieschip, is ook geopend. En levert het geld op. Nu nog steeds winst. Verwachte winst, min 49,60 €. Dus als dit het tempo is, dan gaat het behoorlijk hard. Kijk, dit levert geld op voor mijn challenge die ik moet halen. En dat is wat ik moet hebben. Nu de 400 mensen nog in het park. Nou, die kan ik op zich wel heel snel halen. Tijdschrift voor die. Ik kom misschien 350. Maar hey, ik moet toch een beetje investeren. Nou, zou ik de intrede toch niet duurder maken, denk ik. Maar ik kan wel een andere advertentie niet doen. Voor gratis toegang tot het park. Misschien nog meer mensen. Misschien een heel klein beetje inkomsten mis in de eerste instantie. In het begin. Maar daarna komt het heel snel erbij. En daar gaat het vooral om. Zoals je ziet, moet je zien hoeveel mensen nu gewoon komen, jongen. Maar die gierige Hollanders, dat kan gewoon bijna niet anders. Kijk eens. Holy shit. Allemaal gierig, jongen. Gratis intrek, kom, we gaan. Dan. Okay, 600 mensen in het park zou geen moeite moeten zijn. 900 €. Voor nog wel een kleine moeite. Maar dan gaan we de volgende aflevering doen. Ik zeg in ieder geval, laat een like achter. Vergeet niet te abonneren. En tot de volgende keer. Doeg.